Ik schreef dus het verhaal van het Fries Dagblad. En toen kwam op jeerkomst van de KFFB. En daar werd ik Rijksma, dat werd de man van de KFFB. En die zei ze mij van Roosendaal. Dat was zo mooi zeggen, Roosendaal. Je schreef een mooi verhaal, maar wordt het net als tijd om eens wat meer en wat grutters. En zodoende ben ik begonnen met romans te schrijven. Je leest wel eens wat van mensen, dan beleven ze dingen die ze net beleefd herkennen, of die ze nooit eerder zien hebben. En dat is nieuwsgierig, om daar zo te schrijven. En dat hij dus combineren met een vroegere kuiertocht in Engeland. Ik denk, daar past zo'n soort mystiek verhaal past daarbij. Het verhaal gaat daar verder. Jannie krijgt dus bepaalde dromen van een jong famke uit het verleden, uit 1860, 1800, die tijd. Hield hij weg. En ook als ze thuis is, en het liet hem maar net los. Je hebt een jong famke, die heet dan Tiffany Davenham. En ik liet heel die weg dromen van, ik liet een verbinding maken, min of meer. Wat mij het aanspreekt over het mystieke element in het boek is vooral dat het denkt, ja, kan dit? Bestaat dit? Is dit mogelijk? En je hoort wel eens van mensen die dat zeggen, van dit heb ik vaker beleefd. Dit heb ik eerder jongen. Dat vind ik zelf ook heel nieuwsgierig. En daarom heb ik het boek geschreven, mooi geschreven. Nou, ik denk vooral dat dit een spannend boek is, dat hoop ik tenminste al. Maar en vooral, ik denk dat het meer een vrolijksboek is als een manisboek. Ik vooral dat hun er beter in thuis vielen kennen, hun beter begrippen kennen. Dat denk ik wel. Ja, daarom zullen dat hoop ik ook mooi vinden. Lekker goed.